Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Mobiliteitswereld en Durlinger Schoenen. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Julie Vijgen uit Gebroek, beschermvrouwen van de Hoensbroekse Vastelovend. Maar deze voormalige kleuterjuf schreef en tekende ook een kindervasteloven sprintenboek. In Limburg kennen we hem vooral van de dameszanggroep Julie en de Muppen. Muppen zou ik zelf vertalen als op de allereerste plaats leefvrouwlu en een beetje gek. Gek van de vastelovend. We waren met 20 man waren die allemaal wel gaat tegen in de vastelovend en op een gegeven moment zich bijeen hebben gepakt. Leedje wordt geboren en op een stingen waren voor de eerste bij gebroken met vastelovend circus. En toen waren we ook bij het LVK. Nou ja, dat was natuurlijk geweldig. Dat hebben we voor met Circus Vastelovend een paar keer gedaan, ja, met de Peperbus. En ik dacht met Muziek in de Prik en het Vastelovend Sunke. Dus ja, wel een paar keer zijn we met de bus richting een plaatsje in Limburg gevaren. Een groep die ook al 3 keer in de finale heeft gezeten, is de groep uit Gebroek. De nummer van Hans Sterk, dat is de Vastelovend. Dat gaat ook nog de finale inrichten. En het jaar daarna, toen wordt gevraagd door Gert Prikaas aan mij van Julie, Een schrijver, hè, bij ons. Een schrijver uit Heerlen. En dan zag ik, en daar had ik al eens met gedaan van Veldeke. En dan vroeg God, Julie, ik heb een heel leuk liedje, wil ze dat niet gaan zingen? Ik zeg, ja, Gert, dat wil ik wel doen, maar dan vraag ik mijn vriendinnen. Ja, dit is maar met dat liedje wat ze wil. En dus ik heb die vriendinnen gevraagd, Carla en Betty en Emmy. En toen waren de Muppen, Julie en de Muppen geboren. We gingen niet zozeer om overal te zingen. Verstapte toe zal in die muppenpakjes in de muppenwagen. Dan voerden we dus ergens naartoe, immer op tijd. Dat we nog een beetje in de zaal een beetje flauwekul kosten maken. En ik denk dat dat ook wel aansprook. We waren immer onder de lu voordat we gingen optreden of onder de lu na het optreden. Mijn prins. Maar dat liedje heeft mijn mam geschreven. Dus dat heeft ook wel een bepaald plekje in mijn hart. Ja, ja, mijn prins. Nou, dat hebben we overal en nergens gezongen en dat was met de Tansmarie ook. Dus het was een heel fijn groot podium met LVK. En ja, dat we niet tot de eerste 3 zijn gekomen, dat hij dus eigenlijk nooit gaat uitgemaakt, want we waren er wel bij en dat was natuurlijk fantastisch.
Heel dikwijls werd de vastelavond bezongen. Het gevoel van vastelavond werd bezongen. Wie de vastelavond moest vieren werd bezongen. Maar ik vind de moest proberen uit te dragen in die liedjes, althans dat heb ik zelf een beetje geprobeerd, van dat ze zelf ook, dat ze vastelavond viert, dat ze er middenin steeds. Snap je? Soms werd het bezongen, maar ik denk, gang het gewoon zelf lekker vieren. Gang midden erin staan en vier met. Nou, dit is mijn vastelavondsboekje wat ik geschreven heb. Een kinderboek, een prentenboek over Joep. En Joep die wil het vastelavond vieren. De 11e van de 11e is de start van seizoen 5. Daar begint het bloot te kriebelen. Dat vulste in die lief. En de vastelavondsgekken die willen vastelavondsliedjes zingen. Lachen en dansen, sjoenkelen en springen. Alle aspecten komen aan bod. Het prins uitroepen, de optocht, de prins die de babbeltjes uitsmiedt, het essenkruidje halen, moet er ook bij. Nou, de kerk gewoon voor goed weer vragen. En voor mij wordt het dus belangrijk, de informatie over de vastelavond. Zodat het ook van jongs af aan een beetje erin komt en ook blijft in de loop der jaren, totdat ze volwassen zijn. En hopelijk zit het dan zo in hun hart ingebakken dat het echte, richtige vastelavondsgekken waren. Hey, mijn vastelavondsprong! Nu vierde vastelavond met, is dat geen goed idee? Dikke goed idee. Nu vierde vastelavond met, is dat geen goed idee? Dikke goed idee. Nu vierde vastelavond met, dan vult ze weer oké. Wel jonglui die zich weer verbinden aan de vastelavond. Jonglui die in kindercommissies gaan zitten. Die met willen schrijven aan de uil, aan de vastelavondsgezet van Gebroek. Die nu groepjes die met gaan doen aan de 11e van de 11e, aan het vastelavondsliedjesconcours bij ons. Dus dat vind ik toch wel heel erg leuk hoor. En ook in de optocht lopen heel veel jonglui met. Dus ik denk dat dat wel goed zit. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Mobiliteitswereld en Durlinger Schoenen.